Sander van der Heijden begint zijn afscheidswedstrijd op de bank. Hij is van een weekend door de reg gegaan en ons is het net verantwoord om dit seizoen nog te spelen. Maar een afscheid als reserve, dat kan vanzelfs net. En dus mag Van der Heijden in de ring van de tweede helft warm draven. De grote vreugde van het publiek dat al de hele wedstrijd zijn namen scandeert. En 10 minuten voor tijd is het Safir, maar zijn vertrouwde nummer 10 komt Sander van der Heijden in het veld. En na aanrin wordt Van der Heijden op de middenstip huldigen en bedankt hij de club. Ik heb altijd met vol trots dit geel-blauwe shirt aangetrokken. En bedankt voor echt heel veel kippenvelmomenten. Het gaat jullie allemaal goed en bedankt voor alles. Heel vaak dan deze week dan lig je op bed en dan zeg je ja, hoe zal het gaan en kan ik spelen met mijn rug en als dat voorbij is, wat ga je zeggen? En dat is al zo vaak is dat door je hoofd gespeeld en dat zijn altijd mooie dingen. En op een gegeven moment dat je hier op het stadion kwam, toen begon het heel erg te kriebelen. Ik denk van wow, ja, en nu is het echt zo. Ja, wel een mooi moment. Ja, dat neem je mee je graf in, zo simpel is het.